Goedemorgen. Goedemorgen. Wij binnen van Heer. Ja? En nou ja, deze wenning voelde ons wel op. Dus wij dachten, we zullen eens even jaren wat er bij jou op de bank ging. Ja, nou ja, ik ga er van alles, ik heb van alles van rust in natuurlijk. Wel wat decoratie, wat spul, tenminste wat ik mooi vind. Zullen we wel even bintje en mooi wat je op de bank hebben? Ja. Dan maak ik, ze geven de hoen even naar te brengen, maar ja, pak er eens oors. Nee, dat net, maar zo, dat praten maken, hè? Kom maar. Kom maar. Neem maar even in. Ja, goed zo. Ik doe de doorluim dicht. Ja, doe maar even. Ja, maar zo, nou kom maar uit. Nou kom maar uit. Nou. Dit is mijn studio. Achteruit. Ja, nou ja, iedereen heeft wel een hobby natuurlijk om te zitten van, ja, het is mijn eigen dingetje wat we hebben. En het is, nou ja, dat bevalt me wel aardig. Dus, en dan shurk ik even naar de bank hier. ja, je leidt de hoen op natuurlijk. Nou, dan heb ik wat foto's van mijn eigen, hè? Van altijd de leven mee, maar van de hoen, van het pakwerk had ik ook weer, dus mijn eigen hoen dus. Ja. En het is, nou ja, ik had zo indeeld dat ik het, nou ja, dat ik het mooi vind. Oh, heel leuk, kom maar. Zo, ik ga hier de mengtafel. Dus, hier ga ik een mengtafel. Ik denk anders even, hier ga ik een mengtafel, de muziek dus. Nou ja, zo het maar. En doe je dit al even voor jezelf of ben je piraat? Wat? Ja. Ja, ik doe het actief had, dan doe ik het vooral het CNV daarom. Dan vind ik dat mooi. Het mijne net, maar het is, ja, je hoeft altijd net achter het boel zetten, maar dan kom je honden nog terug doen. Dus, maar het is wel een hobby dat precies een sigaret. Als je één keer met me in, dan kom je er nooit weer van af. Ja, old school hè, CD hè? Nou, weet je niet wat hè. Nou ja, ze houden me wat van, als er in dit geval mijn nummer belt, die wil zijn nummer, dan kan je erop rijden. Huh? Ja, hallo. Die ding wat er even. Die leefde voor de muziek, waar komt die bij? Die komt bij dat hing vroeger op school al. En Nederlandstalig vond ik altijd Henk Wijngaard en alles kwam mee. Maar toen zie ik er net zo bij in, maar ik denk nou kleed die radio maar gewoon en dat mochten we net. Zender verdraaide wij, ik draaide op zender dus op lijn. Het noemen van Henk Wijngaard, dat vond ik toch van uitweg. Dat vond ik zo'n mooi nummer. Ik zei dat. En ik ben altijd op bibelon. Ik loop te zoeken naar een uitweg, want deze weg gaat nergens heen. Maar is het hier dan echt begonnen mooi in een stereotorentje? Ja, zo net zo, maar ik ging heel denken, dit ben ik begonnen. Ja, ik groeide uit natuurlijk, hè. En nou, sindsdien, dat had me al niet al allemaal van. En ik kan niet begrijpen dat mijn liefde. Ja, bijzonder een goede morgen jongens, een hele goede morgen. Ik ga de man van naar de camera en alles. Dus nogmaals bijzonder een goede morgen, dus de videofoto ga je wel tevreden. En ja, vanavond goed kijken jongens hè. Deze fietsmaker hier een steekje. Nee, maar zo hakt het wat. Zo, maar dan ga ik mijn laptop wel omzien, maar dit is wel iets dat ik zeg een keer van bepaalde dingen, dat vind ik wel mooi. En dit had wel wat, tenminste vind ik. Dat is verschil van meningen natuurlijk. En iedereen gaat nou al die zullen er wel in hoeden doen. Hè? Maar ga je maar vragen dit bij maken zo? Nou, wij zijn wel wat wend, maar dit is al bijzonder, ja. Ja. En zit je hier dan de hele dag lekker muziek te luisteren? Nou, heel erg luisteren, maar als ik bezig ben, dan ga ik radio in het hok, dan ga ik hier wel gewoon, ja dit net, maar dan ga ik gewoon willekeurig. Nou, en als ik dit toe had, dan draai ik mee rond. Maar soms ring ik mijn hoen voor, dan ga ik het spel weer achter gewoon omzetten, dus dat maakt een zus. Dus zag ik dat wel. En mooi, hoeveel hoen ben je jou hier? Ik ga nu momenteel 3 hoen. Ik geef jou hoor. En er is één hoen naar de hele buurt wat een probleem met mij.
Maar ik vind draaien gewoon, wat je nou ha, geen best. Nou ja, je hebt wel helemaal blazen toe. Dus, nee, maar het bevalt me. En mag ik jouw wedding ook wel omschrijven als een grote mancave? Ja, nou ja, dat bedoel ik maar. Met sommige bij, dat ik zeg van... Ook alles. Die beste man in de auto, in de bekende auto in deze gemeente, was er ook met mij en handhaving. Ik zou zeggen jongens, dit is even een kort stukje muziek en cameraman van Heer. En ja, het is mooi hè, hondenmuziek. Hey. Zo, nee maar, zo, het is wel zo, zit hier even, en dan haak ik wel eens een keer Berenburger, ik drink net zo maar wel, en dan blijf je zitten hè. En helemaal gezellig hè, en dan haak ik wel heel versierd haak je wel. Maar als ik jou zo schön heb, volgens mij ga je altijd poerbest naar je zin, of net? Ik ga poeren naar mijn zin, ja. Bijvoorbeeld, nou ik word wel, ja, je mag naar je zin mij zin natuurlijk hè. Zo, het was zelf ja, het kan altijd mooier, het kan altijd beter, dat weet ik wel, maar zou ik het nou gaan? Nou, de meeste haat net, nee. Want ja, officieel, misschien mij het ook wel hebben van hier hoe dat ik het zou indelen, maar ja, maar ja, luister, ik bedoel, ik verbouw geen wietplaatsjes hè, dus dan vind ik het wel heel ordelijk. Maar ja, verschil van mening haalt altijd, en het is altijd, maar hoe dan ook, het is, ja, ik vind het mooi. Nou, mijn collega's die aan show, weet ik wat, aan de Rijstraat, een fietsenbakkerij. Robert, jongens, succes daar jongens. Nee, ik vind het hartstikke mooi dat je hem even langskomen.